jongens en meisjes, zit je er klaar voor? En nu de ogen en oren open, want hier is de kinderkrom. Kinderkrom, ja dit is de kinderkrom. Zing en spring die voeten om, we zitten op die boxenboom. Ieder week de kinderkrom, vrije blije kinderkrom. De kinderkrom is voor... Hiep, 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 hiep. Hoera! Hiep, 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 hiep. Hoera! Hiep, hiep, hiep. Hoera! Goedemorgen, fans in Limburg. Hier is Jippe en Pauline en twee pieperige meiden. Stel ik zelf eens even voor, dames. Wim, zit jij? Maud Steltins. Geesie Horion. Hey, Jippe, vertel eens waarom dat we hyperpiep deden. Ja, in Tegelen is een grote speeltuin en dat bestaat 75 jaar. En daar gaan we straks eens even nog kijken. Maar dames, zit jij al in een speeltuin geweest? En hoe? Ja, want de Weert is een hele leuke. Oh ja, en dicht dan? Ik ook, want ik ben in Hunzo geweest. Wauw, en Jippe, dicht dan? Ja, ik kom in alle speeltuinen in Limburg en dicht aan Pauline. Ja, ik natuurlijk ook. Ik ben net een klein kind. Ja, maar daarom gaan we nu eens eerst even kijken naar een avontuur van mijzelf. Zo, oh. Oké. Oké. Ik ben de Molle Wollo aan het zoeken. Ik heb hem al dagen nergens meer gezien. Trouwens, een Molle Wollo, dat is een Jippe Thijs hoesdier. Ongelooflijk. Nu moesten die rotzooi hier eens kijken. Wat een troep. Hallo, ouwe taaie. Wat ben je gaan doen? Ah, Jippe. Op maandag help ik altijd de Rijkswaterstaat. De inspecteur rijdt zijn hand vol aan het verkeer. En daarom maak ik de kilometreringsspulken schoon. Weet je wel, dat zijn die kleine groene bordjes in de berm neven de weg. Ja, maar waarom heb je eigenlijk zo'n fel gekleurd vest aan? Ja, dat is voor mijn eigen veiligheid. Het is een veiligheidsvest en het reflecteert jouw licht, zodat het verkeer me al van ver ziet als ik langs de weg aan het werken ben. Ja, inderdaad, hoeveel wel op, joh. Maar over troep gesproken, wat vindt ze allemaal langs de weg? Dat is verschrikkelijk en soms niet te geloven. Van vuilniszak tot fiets tot keulkast. Maar wat dus doe je? Ik ben op zoek naar de Molle Wollo. Nou, tot kijk, ouwe taaie. Jongen, wat een rotzooi. Dat ligt hier wel een spoor. Hé, ouwe taaie. Moest eens komen kijken hier. Wat is er aan de hand, Jippe? Wat is er? Moest eens kijken wat ik in een enorme berg troep heb gevonden. Oh, als het mij vreugd, lijkt het werk van een beest. Weet je, soms gooien de mensen hun afval gewoon in een vuilniszak in de berm. En dan komen de beesten en die ruiken het. En die denken dat het eetbaar is en dan scheuren ze de vuilniszak open. En worden die beesten dit krank van de troep? Jazeker, maar er staan de mensen niet weer stil. Trouwens, bij nader inzien lijkt dit meer op het werk van een mens. Ik denk van Kareltje Knetter. Kijk eens daar. Daar heb ze de rotzooimaker. Hé, weg toe daar. Dat is de Molle Wollo. Hé, weg. Vooruit. Weg daar. Ho, ouwe taaie. Dat is de Molle Wollo. Daar was ik gaan zoeken. En dat is een heel proper beest. Dat duidt zo gaat toch niet? Trouwens, die eet alleen maar wortels. Ja, inderdaad, dat klopt. Maar een voet of een knie kan wel krank worden van dat troep. Want soms doe je de mensen de ook bedorven etensresten in. Tja, dat is inderdaad niet zo fris. Maar ik stel op, ik moet gaan. Hoi. Oh, mijn driewieler is weg. En hij stond hier net nog. Zou de soms gestolen zijn? Oude taaie, mijn driewieler is weg. Rustig, Jippe, rustig. Weet ze heel zeker dat ze hem hier achterop gesloten? Tja, dat kriest ervan als ze de dingen onbewaakt in de berm achterliet. Maar ik denk dat ze hem ergens anders neer hebben gezet. Maar ik zal dich wel helpen zoeken, huur. Pot voor 3 dubbeltjes. Het weer immers aan het bord die gezeten. Dit is vast het werk van de vervelende Kareltje Knetter. Gebeurt het dan dukker? Met zo'n bord geeft Rijkswaterstaat aan welke richting dat ze op moest. Stel dich voor, du wilt nog zittert.
En dan draait een of andere onverloot dat bord om en dan geeft ze richting Remun. Ja, wat denkt ze daar dan van, hè? Van die borden moet men vanaf blijven. Hey, kijk daar. Daarboven in de boom, dat is mijn driewieler. Oh joh. Maar waarom heb ze daar boven in de boom gehangen, Jip? Ja, hallo zeg, dat heb ik niet gedaan. Dat is vast het werk van de Kareltje Knetter. Wat teunt zich? Hatsjoe. Hahaha, dat was Kareltje Knetter. En die ga ik eens flink te grazen nemen. Let dich maar eens op, ouwe taaie. Heb je ooit gehuurd van een afvalspook? Nee? Nou, die gaan we maken. Let eens op. Oeh, ik ben het afvalspook. En als ik dit nog één keer in het bos zie, dan verander ik dich ook gewoon in een dikke afvalzak. Vol rotzooi. Oh, oké. Daar hebben we zo'n te pakken, hè. Ik denk dat we Kareltje Knetter hier nooit meer in het bos zien. Maar wat heb je een fantastisch mooie medaille. Wie ben je daar aan gekomen? Nou, ik heb met zwemmen diploma aangehaald. Wauw, van harte gefeliciteerd. De Jeppe, jongens en meisjes, ik moet nog een geheim vertellen. Dit was geen diploma. Oh, wat doet zich wel niet? Ik heb het wel gehuurd, hoor. Ja, hoeveel diploma's heb je dan, hè? Ik heb A en B. En dicht dan? A, B en C. Zie ze wel? Ja, pot voor 3 dubbeltjes. Maar ja, jongens en meisjes, we gaan nu kijken naar de speeltuin. En daar woont Flora. En Flora die had een fantastische taart, omdat de speeltuin 75 jaar bestaat. Maar toen kwamen de zeerovertjes en die hebben de taart gestolen. Hé, waar is Kevin nou? We hadden hier toch in het geheime bos afgesproken, hè? Kevin, ik heb zo'n lekkere taart gekocht. Echt, omdat wij 75 jaar bestaan, heb ik die gekocht. Maar waar is die dan? Die heb ik hier neergezet. Hij is weg. Kevin, hij is weg. Kevin, de taart is weg. Waar naartoe? Ja, dat weet ik niet. Hij is weg. Ik had hem hier neergezet. Ik weet het niet. Waar is die? Ja, maar Kevin, wat moeten we nou? De taart is weg. We kunnen de taart gaan zoeken. Dat is eigenlijk een heel goed idee. Dat gaan we doen. Ja, maar Kevin, stop, dit durf ik niet. Wil je taart terug of niet? Nou, oké, goed dan. En nu? Volgens mij moeten we rechts. Nee, links. Ja, links. Snel, ze komen achter ons aan.
Kevin, ik ben zo moe, hè. Ik kan gewoon niet meer. Ja, maar Flora, je moet toch niet opgeven? Ja, maar we hebben al zoveel gerend en... Ik weet het niet. Maar ik heb een idee. Ik denk dat de piraten de taart hebben gestolen. Denk je? Ja. Maar Kom, we moeten weer verder. waar moeten we naartoe dan? Naar Piratenland. Waarom is die taart eigenlijk zo belangrijk? Omdat wij 75 jaar bestaan dit jaar. We hebben een 75-jarig feestje. Omdat de speeltuin al zo lang bestaat. 75 al? Ja. Vertel eens wat meer over. Nou, 75 jaar geleden is hier dit speelpark geopend. Maar het is nu zoveel meer dan alleen een speelpark. We hebben een avonturenbos en dan kun je broodjes bakken en fossielen zeven. Maar we hebben ook een kleuterland voor de allerkleinste. En we hebben shows, net zoals een roofvogelshow of de goochelaar. Maar we hebben ook Piratenland. Zie je wel? Daar zijn ze vast met die taart naartoe gegaan. Je hebt gelijk. Daar gaan wij kijken. Daar, een piratenfort. Je hebt gelijk, kom, we gaan er naartoe. Volgens mij is dat een geheime doorgang. Ja, maar daar ga ik niet in. Stel je toch niet zo aan, Flora. Kom, daar gaan we. Zo, dat was eng. Zie je wel, we zijn bij het piratenfort. Oh ja, klopt. Kom, snel. Wat een lekkere taart, hè? Heerlijk. Hé, maar dat is onze taart. Ja, jullie taart is onze taart. Nee, dat is onze taart, want wij hebben een feestje. En waarom hebben jullie dan een feestje? Omdat het speelpark 75 jaar bestaat. 75 jaar? Nou, dan doen we toch met z'n allen een feestje vieren? Dat is een goed idee, dan is iedereen blij. Ja, nou, pak gezellig een stukje taart. Ja, jongens en meisjes, zo ziet je maar weer. Samen spelen en samen delen is veel leuker dan een taart stelen. Ja, meiden, maar heb jij al eens ooit een taart gestolen of misschien stiekem aan de slagroom van een taart gezeten? Nee. Nee. Wat een brave meiden, ik geloof er niks van. Ja, maar deze meiden die kennen wel gaat anders ontzettend goed, want die hebben als hobby gaat heel speciaals. Wat is dat? Streetdance. Wauw, en wordt dat gedaan? Big X. Cool zeg. En Big X, dat is in Weert. En die komen de volgende week dansen op de declamatiewedstrijd van Velken. Maar daar gaan we de volgende week nog kijken. Maar helaas, pindakaas, we zijn alweer aan het einde gekomen, Paulien. Ja, heel erg jammer. We gaan samen aftellen. Ja, maar ik doe niet met. Ja, kom op man, daar gaan we. 1, 2, 3. De kinderkroom is voor dich. Ja, ik moet het altijd voor doen. Stel het niet aan, Jeppe.